gewoon op de fiets, want we zijn weer vertrokken in ons dagelijkse rubriekje, ons dagelijks praatje over de favoriete plekjes naast het fietsenroutenetwerk in Limburg. Want de provincie Limburg, Belang van Limburg en TV Limburg gaan op zoek naar de mooiste plekjes naast het fietsenroutenetwerk. Een echt fietsparadijs voor heel wat mensen. En ook mijn volgende gast heeft zo'n mooie foto gemaakt van een fietsplekje. En dat is Ine Helden. Goedemiddag, Ine. Jij hebt ook een mooie foto op de website geplaatst, ja. Hè? Want je kan foto's uploaden en dan kan je daarvoor stemmen en dan win je misschien een verblijf van €500. Dit is een foto, daar zien we heel herkenbaar. Ja, dat is Abdij Sitte-Herkenrode. Ja. Ik heb deze foto gepost omdat ik nu toch al een aantal jaren de site van een klein beetje dichterbij volg en omdat ik eigenlijk heel veel sympathie heb voor het project. Ja. Het is een plek die, zoals helaas heel veel plekken in Vlaanderen, gedurende vele jaren nogal verwaarloosd is, maar nu sinds 15 jaar denk ik met heel veel gedrevenheid en passie terug wordt opgebouwd en in ere hersteld. Dan gaat het niet alleen over het erfgoed, maar ook over het landschap wat nu toch terug wat in ere hersteld wordt. Ik vind dat er op een heel slimme manier gewerkt wordt om ook bijvoorbeeld de landbouwgronden te gebruiken om te verbouwen, om dan abdijproducten mee te maken. Dus ik vind het eigenlijk een heel slim verhaal om niet alleen het verleden te conserveren en het verhaal te vertellen van zoveel jaar Abdij Sitte-Herkenrode, maar ook met een heel frisse en slimme blik naar de toekomst. Ja. En ik heb daar heel veel bewondering voor. Ja, ik hoor het. Je bent helemaal vol lof. Kom je er dan zo vaak of hoe ben je erbij betrokken? Ik heb daar een aantal jaren zelf een project gecoördineerd. Dat project heeft een beetje een andere wending gekregen, maar ik ben zelf blijven plakken als vrijwilliger. En dat is ook denk ik wel een mooi verhaal van Abdij Sitte-Herkenrode, dat het werk daar voor een groot stuk toch meegedragen wordt door heel veel vrijwillige handen. Je moet rekenen en op. dat is, vind ik, ik heb daar heel veel sympathie voor. Want je bent niet van Limburg, hè? Nee, klopt. Ik kom uit Antwerpen. En dan toch zoiets moois selecteren. Absoluut, absoluut. Hebben ze zoiets niet in Antwerpen? Ja, waarschijnlijk wel. Maar Abdij Sitte-Herkenrode ligt op het fietsroutenetwerk tussen knooppunt 94 en 95. Ja. Maar het heeft ook een fietscafé met natuurlijk de lekkere Herkenrode biertjes en zo. Ja, specialiteit. Daarnaast is er een onthaal waar je ook fietskaarten kan kopen. Er is een fietsverhuurpunt. En dat is dan voor mensen als ik die van een beetje verder komen wel heel leuk dat je gewoon ter plekke een fiets kan huren, reserveren en van daaruit. En doe je dat dan vaak fietsen. Zo echt gaan fietsen als het mooi weer is? Ik fiets zelf heel veel. Een beetje te weinig in Limburg, maar ik woon in het centrum van Antwerpen, dus ik doe alles met de fiets. Werk, boodschappen, ik doe alles met de fiets. Dat is dan waarschijnlijk ook een heel verschil als je echt in het centrum van Antwerpen woont, om dan hier zo'n beetje tot rust te komen. Ja, wel, dat is een van de redenen waarom ik heel graag hier kom, omdat ik hier zo de rust en de natuur en de stilte kan vinden. Ja. Maar ook een beetje dat zijn wat clichés, maar het is toch wel wat zo de schone dingen van Limburg, de gemiddelde Limburger. Er zijn wel wat dingen die wij wat minder hebben. En dan denk ik aan de hartelijkheid, de gastvrijheid, de vriendelijkheid. Ik noem het wel eens de Limburgse gezelligheid. Allee, dat is tof om te horen. Dat moeten wij toch in alle nederigheid kennen, dat de Limburger dat wat meer heeft dan dat wij dat hebben. Dat horen we graag. Dus, en je hebt dus ook jouw plaatsje vastgelegd op beeld. Dat staat op de website van toerismelimburg.be/favoriete plekje. Ook jullie kunnen daar nog altijd een mooie foto op zetten. En de bedoeling is dan dat daarop gestemd wordt door de andere kijkers of mensen van Limburg. En wie weet wint de persoon in kwestie dan wel een waardebon van €500 om te verblijven in Limburg. Zou leuk zijn als je foto dan nog zeer graag extra zou winnen. Zeg, je bent toch niet met de fiets naar hier gekomen? Nee. Ik gebruik mijn auto nog heel weinig, maar voornamelijk om naar Limburg te komen. Oké, goed. Maar alleszins hartelijk bedankt voor de moeite en heel veel succes in de wedstrijd.